Hoi, welkom! Welkom bij Theorie. Gloesmannelijke ideeën achter ons. Welkom bij Cheer React. Youth keer wij reageren op Try Not to Laugh. En dat slaagt mij wel hier net. Nou, we beginnen. We hebben Yes! Rip. Wat is het? Jullie zitten en jullie kapot zeker? Oh nee. Je nou is het pepperfest. Je bent vallende meisje, dat is... Nee, net grappig. Hij valt weer. Ja. Vooral vallende meesken, ja. Ik heb Betsy. Go, go. Lekker wel. Vast. Go. Yeah. Go Ben, go. Yeah. Hey. Woo. Wauw, netjes. Nee, nee. Ja, dat is... Daar is een zwempak aan. Nee, nee. Ik zit op zo'n mini-dingetje zitten. Die lach! Wat een nare lach. Ja, dat lukt net. Ik ga naar lekker achteren. proef. En dat zegt ook om. Do it! De gliesbaan ligt een beetje gevaarlijk. Oeh, dat is pijnlijk. Ja, dat zeker. Ik ben als bang voor die meesken. Want... Wee. Oh. Ik kan dat ook een keer niet in. Ja, maar dat is leuk. Du. Dit is echt voor BM bedoeld, jongens. Du. Ik zeg het. Wee. Shit, dit was ik in Friesland, wel net in Amerika. Ja, mijn stak. Je mooi stakje. Oh, dat is wel echt een faal. Zit een bandjack op de achtergrond. Ja, dat heb ik zo vaak gewoon. Du. Bijna. Nou, mijn idee heb ik al deze video's ik van mijzelf in mijn camerarol staan. Want ik val zo vaak. Ik heb wel een chill react wel op guys Ja, gevalt. op guys gevalt. Get jacked up! Yeah. Oh, dat doet zeer aan de knibbels. Dit koe ik als band zijnde. Ik zei net. Nee. Suppen. Ik kind er liggen op knibbels. Now paddle. Good. Volgens mij is die surfplank te glad. Mond. Wauw. Nou, op zich vind ik best goed. We hebben best goed in. Oké, één keer laken. Ik zeg daar bijna lasje. Maar, is er nou een leuke video, foto, iets waar wij volgende keer op reageren, Matte? Stuur ze nou eens op in de Discord of lekker in Instagram. Maakt het helemaal niks uit. En dan zoek ik steeds jou een likeje, abonneer. En dan tot de volgende video. Doei doei! Doei!